Laten we beginnen met de Mexicaanse griep. Dat is toch wat ons allen bezighoudt. Rob Lid, u bent huisarts te Amsterdam. En we waren getriggerd door deze foto die in het Parool stond vandaag. En die een beeld geeft van de belangstelling voor uw praktijk in het algemeen. En die voor het halen van een griepprik in het bijzonder. Dat heeft ongetwijfeld te maken met de Mexicaanse griep. Die toch wel voor enige bewustwording bij mensen leidt. En onrust. En wat ik heel erg kwalijk vind, is dat de minister van Volksgezondheid, die toch de aanspreekpunt in eerste instantie op zo'n punt zou moeten zijn, zeker als er zoveel onduidelijkheid is, die is eigenlijk heel erg afwezig. En ik zou het heel goed vinden als hij veel meer zelf ook de regie neemt in de voorlichting. En ook het wegnemen van allerlei waanbeelden. Her en der staan er dan inderdaad deskundigen of zogenaamd deskundigen op die dan denken van het moet eigenlijk anders. En die dat breed uit gaan meten. Dat is een beetje zonde, want er is wel regie. Het is niet zo dat er geen regie is. Nee, de communicatie hebben we het over. Hè? Want mensen worden, het is niet alleen maar een tekort aan informatie, maar soms ook een overload aan informatie die soms niet eens nuttig is. Ik heb liever niet die minister die dan in beeld is en die zegt hoe de zaak ervoor staat. Maar dan heb ik liever het RIV in de persoon van meneer Coutinho die als arts duidelijk maakt hoe de vork in de steel zit. Betekent dat elk kind dat griepverschijnselen heeft volgens u door de huisarts moet worden gezien en gecontroleerd? Precies. Dat iedereen gezien moet worden, dat bestrijd ik wel, ja. Dat zou betekenen dat sowieso van alle telefoontjes die wij per dag krijgen, dat je al die mensen zou moeten zien. En dat is niet de bedoeling. Zo werkt het niet. Man, 35, volledig gezond, geen medische geschiedenis, komt in de intensive care, dood, had Mexicaanse griep. Het is nu de Mexicaanse griep en daarom komt het in beeld. Maar andere jaren gebeurt het ook. Maar dan komt het niet in beeld. We gaan het hebben over godslastering en of dat al of niet uit de wet moet. Madonna weet ik dat de SGP-jongeren heel erg vervelend hebben gevonden. Dat Madonna in haar vorige show... Ja, in een soort disco-kruis zat. Ja. En ik denk dat het goed is dat er dus christelijke jongeren zijn geweest in Nederland die zeggen, ja, dit gebeurt in onze cultuur. Het was de jongerenorganisatie van de SGP. En die zeggen, ja, wij willen hier wat van zeggen. Wij willen het debat aanslingeren of dit nou wel of niet kan. Er zit heel veel smaak in dit soort kwesties. Hè? Is het nou smakeloos als je zoiets doet of juist niet? En we kunnen heel moeilijk smaak en goede smaak vatten in wetgeving. Dus dat moet in het publieke debat plaatsvinden. Het gaat veel verder dan een kwestie van smaak. Waar het in het hele artikel 147, wat je wil schrappen, waar het over gaat, is met welke intentie doe je het. En ik kan niet van al deze beelden zien wat de intentie is geweest van de makers. Maar daar moet het om gaan. En is de intentie knalhard chockeren en meer dan dat niet, dan denk ik dat wet zegt, nou, ja, volgens mij moet je niet op zo'n manier met elkaar omgaan. Meneer Anker, als nu al 40 jaar dat artikel niet wordt gebruikt om tot een veroordeling te leiden, dan kun je toch ook zeggen, de praktijk heeft aangetoond dat wij een land zijn dat zo'n godslastering-wet niet nodig heeft. Nou, dat denk ik niet. Want vanavond praten we er weer over. Er wordt regelmatig over gesproken. Omdat meneer Van der Ham morgen iets gaat indienen om het af te schaffen. Nou, dat is de reden waarom we goed praten. Het komt. Niet omdat er iets gebeurd is. Wat mooi is eigenlijk dat er heel veel artikelen gaan over haatzaaien, die eigenlijk gaan over alles opvattingen. Over atheïstische overtuigingen, christelijke overtuigingen, boeddhistische overtuigingen, geen overtuigingen. Die wetten hebben we al. Maar daarbovenop zit dit artikel over 147... die extra bescherming wil bieden aan godsdienst. En dat zegt een beetje, dat straalt uit, dat godsdienstige meningen beter en meer beschermd moeten worden dan andere opvattingen. En dat vind ik geen goede uitstraling. De rechtbank in Haarlem behandelt deze week de zaak van Elzedin K. Deze dame, 64 jaar, wordt ervan verdacht haar man en dochter te hebben vermoord met een bijl. Ik heb om te beginnen gewoon met haar gepraat om haar verhaal te laten doen. Ook omdat dat een mogelijkheid voor haar was om dat ongegeneerd te kunnen doen, omdat ik daar niet in het kader van het strafproces zat. Dus daar niet feiten zat te verzamelen die dan vervolgens aan de officier van justitie ging rapporteren. Ze kon vrij uitpraten. Ja. De hele zaak is aan het rollen gebracht doordat mevrouw mij vertelde dat zij van de een op de andere dag 3 tabletten van die paroxetine was gaan gebruiken. En dat is wel echt heel erg veel ineens. Er wordt nu ook in de rechtszaal gesteggeld over de gevonden concentratie in het bloed. En wat hij zegt, wat we eigenlijk weten, is dat de concentratie in het bloed niet heel veel zegt over het effect. Er is heel veel wat we niet weten. En dat is ook precies wat het een beetje eng maakt.
als je op zo'n grote schaal dit soort middelen voor gaat schrijven. Het is echt ver uit de klauwen gelopen. Het gaat op een gegeven moment als Haarlemmerolie of vitamine C... gaat het over de toonbank. En mensen beginnen er ook al zelf om te vragen. Want ze hebben al van de buurvrouw gehoord dat het bij haar prima werkt. Kijk, er was een tijd, toen waren deze moderne middelen er nog niet. En dan deed de psychiater het. En dan moesten er bloedspiegels bepaald en ECG's gemaakt, hartfilmpjes. Dan was dat specialistisch werk. En om diverse uiteenlopende redenen is dat voor een heel groot deel bij de huisarts terechtgekomen. En er is voor een heel groot deel ook helemaal niks op tegen. Maar het is absoluut doorgeschoten. U begrijpt toch wel dat de farmaceutische industrie met argusogen deze ontwikkeling volgt? Want als er inderdaad een vrijspraak volgt, omdat de rechter zou zeggen... ja, maar dat is door dat middel gebeurd, dan komen de claims. Ja, dat is dan jammer. Ik bedoel, ze hebben ook hun zakken eraan gevuld. Dan moet er maar iets uit die zakken terug. Ja, dat interesseert me echt helemaal niks.